Ik wien 10 hier en we wien bij een veert. Dat wien in de buurt, midden in het dorp. En even zien wat die man daar nou deed. En daarna komen kjelletje tegen de vlakte. En die joegen me een fuus. En toen ging die code draaien, ja, hoe letter of zo, ging die code direct de Rijn. Dat was dus heel imponerend voor mij dat er een fuus kreeg en daar ging die code weer staan. En letter is dat altijd bijblijven als dat je als mens heel soort dwang kent om het te verbeteren en om te verhoren. Hij is net oerdadig gegroeid. Het een goed joen. Hele lactatie al. Hele lactatie het al te miljoen. Hoeveel jaar zit je in het vak? Ik ben in 76 afstuderen, dus dik 40 hier. Haast 41. En jou bent al aan het opbouwen? Ik ben nu met pensioen, omdat ja, ik denk ik heb mijn tijd wel gehad. En lichamelijk is het natuurlijk net het lichtste werk wat er is. Dus je krijgt wat naast van mijn knibbels, dus dat is ook de reden. Ik ben 64, dus dat totaal is voor mij een keuze maken op een bepaald moment van je moet een keer stopje. En dat is het nou gongen. Kijk, dit maakt voor mij al wat sneller. Dit vind ik wel zo als het werk veroordeeld. Het is een oorwerk. Toen wij afstuderen binnen in 76, die tijd, winnen wij eigenlijk voor een zieke ko opleid. Dat wie us ko, die moesten we beter maken. We moesten een aantal handelingen doen. Toen we elk jaar nog voor Monte Clausier enten. Al die keien moesten gevaccineerd worden in de winter. Dus het was een oor schema. En nu zeg je dat de veroring van de koppels met groter worden. De boeren hebben keuze maken van, ik doe soms geen landwerk meer. Ik besteed al het landwerk uit. Maar daardoor kan ik de hele dag voor mijn kei zorgen. En er zijn andere systemen vorderen komen, kan geautomatiseerd worden. Dus je bekijkt nu meer het hele bedrijf. Het hele bedrijf wordt toch jou via symptomen beschouwen. Hoe draait dat hele bedrijf? We hebben uitslagen via de melkcontrole. We kennen daardoor meer tools hebben wij om te zien hoe dat bedrijf draait. En daaruit kun je je begeleiding en jouw kennis vermarkten om dat zo goed mogelijk te doen. Hoeveel keien best ook begonnen te melken in 79 jaar? Hè? 110 keien in leeuwbox. Is er beter op worden? Voor de koos zelf is het volle beter worden. De stressfactoren zijn verlaagd. En dat hij natuurlijk met deze stal, omdat rond te twakken zijn kreuters, is natuurlijk ieder een plakje voor iedere ko. Je hebt met liefde dit vak dienen en die kennis vermarkt. En op een bepaald moment moet je ook, ja, je hebt weer oren dingen in je leven komen ook op mijn paard. En die zijn ook wel interessant. Dus je moet op een bepaald moment ook weer je lichamelijk kennis bijhouden kost heel veel energie. En die energie moet ik altijd weer opbrengen. Dus op een bepaald moment heb je ook wel eens dat je denkt van, ik heb die drukker al, maar ik hoef het net altijd als eerste persoon naar buiten te brengen. Dus het is ook een stukje een beetje terugtredend en het wordt wat rustiger voor mij.